eigenlijk ontstaan in de coronatijd. Toen er berichten naar buiten kwamen dat kinderen heel veel binnen zaten. En toen dacht ik van nou, waarom gaan we niet gewoon simpel waterstampen in het park? Lekker in de modder trappen. En ja, dat is voor de eerste keer was dat een heel groot succes. En inmiddels nou voor de derde keer georganiseerd. Eigenlijk vind ik het gewoon makkelijk en dan kan je gewoon, alleen moet je dan erin springen. Het ga ik mijn benen optrekken en dan super hard en op de grond stampen in een plas. Ja. Hier, Elise. Alsjeblieft. Nou, kom even. Is het nou normaal dat je ouders zeggen van niet vies worden, niet gaan stampen? Nee. Nee? Je mag altijd lekker vies worden? Ja. Hey, en hoe hoog ging die? Ik wel dit pak aandoen. Als ik bijvoorbeeld in de modder ga spelen, dan moet ik wel dit pak aan. Dit is jouw modderpak. Ja. En wat is het geheim? Als je door je knieën gaat, dan komt het water ook wat hoger. Zullen we het nog één keer doen? Ja. Eén keer spring voor ons.